Dit is wat het iersmoen bedoelt. Rieden op de Bonkeveert bij jou, het Bigelix, viesten te gevaarlijk. En daar komen de wijnwerken nog bij. De wijnwerken is juist nog goed, het is nog mooi zinnig en we kunnen direct hier achter me zien hoe het erbij leidt. Dat is goed te zien. Het is lezen, zeg ik dan, je moet zien wat je langs gaan en verstaan van de is. Je zou via de eigen goed typen. Maar goed, leegstaande zinnen, je let even net op, je bent wat werk en feit willen zit je in zijn weg. Ook de beide lekkermers die het van de morgen een traditie in ere houden en van jou het naar oudjaar rieden, jouw nefs het iersmoen het verkeerde voorbeeld. Maar zelfs denken ze er oors over. Het had nooit echt gevaarlijk geweest. Nee, en als dat zo is, dan gaan we er op die dag. We rieden net hut. Dus, en we prikken goed waar het sterk is en dan zie je waar uw paard. Nou, spruts ik, die kreeg hier een man op een bregen die zei van, wat ben dit voor gekken? Dit is het slechte voorbeeld voor de band. Ja, dat is ook wel zo. En het is ook zeker net de bedoeling van u dat we nou denken dat de hele dag alle mensen naar de ijzer matten. Alleen nog op iersbanen en polders is het vertrouwd. Liekageer bij de Rieptsekster polder. Maar ook daar ken je nog kopje onder, als je er net om denken. Ik reed net op een plekje in één keer boven de kraker Joep weg. Maar goed, de rest is fantastisch ijs. Ik hoop dat iedereen weer veilig thuis komt. En iedereen moet zijn eigen verantwoordelijkheid daarin nemen. Het is net aan u om te zeggen, mensen gaan mij net op het boetewetter. Wat dat wandelt, die doet het maar. Maar het is onverstandig. Je stelt je eigen leven in gevaar en een oorzien.